Frustratie in Kolmesweg. De GGD had het consultatiebureau in het dorp permanent sletten. Als reden jouwt de Soenersdienst de onscherpe hygiënemaatregels. Dorpsbewoners wisten van niet en moesten het nijs daar hadden frustratie in de kranten lezen. We hadden opheldering vregen van de GGD van waarom is dit sluiten? En ik heb hier nog een bezwiertje maatje en daar hebben we brieven mee wisseld en vonden dat het net meer aan de eisen voldier. Dat men het daarom plotseling sluiten hier. En om welke eisen voldiet het dan correct net? Nou ja, dat er een handwasbakje bij moest, maar dat die gebouw ik nog wel aanpassen kan. Het consultatiebureau wie al langere tijd dicht. Aan het begin van de coronatijd waard het sletten om er net onder hygiënemaatregels omtrent corona voldien worden koeien. Orden moesten zo'n die tijd uitwieken naar Kolm of de Westereen. We merken wel aan het dorp van dat er wat verontwaardiging is, dat er zeg maar, een voorziening opdoekt wordt, zonder oerlis van tevoren. Maar we merken wel dat een heel aantal mensen zeggen van die voorziening zou eigenlijk weer waarom komen moeten. Nevens het dorp is een eigen consultatiebureau in Kolmesweg dus onmisbaar. Keegstra hoopt het dat de GGD op haar besluit waarom komt. En als de rank, het verenigingsgebouw het consultatiebureau inziet, echt net geschikt maken worden kan, dan weet Keegstra nog wel alternatieve locaties. Het dorpshuis Trijdwarpen, dat zit hier rechts in Oer. Maar de sporthal zou nog een prima optie wezen kunnen, want er zitten ook al je kleedkamers in. Dus dat zijn nog volle grotere accommodaties. Keegstra hoopt het nog op reactie van de GGD. De voorzitter wil onder meer weten hoe ze dat dit besluit kwam binnen. Het plaatselijk belang tekent het in elk geval bezwier aan. Want dat het consultatiebureau net samen sletten worden kan, zit nevens Keegstra als een pil boven wetter. Wij hebben zoiets van dat aan deze eisen voldaan maat, een handwasbakje, dan zou het wel weer in het dorp, in een van de gebouwen, bijvoorbeeld ook in het dorpshuis of hier, wel weer jepen kennen.